toevoeging aan een zanger of een avond als deze. Het kan allemaal. Saxie Mr. S aan saxofoon. Het is niet alleen een geweldige knappe kerel, zeg ik als hetero-man zijnde. Maar hij kan ook eens een keer lekker spelen. Dat zeg jij ook? Er zit hele zachte dijen. Je kan, als je achterover gaat zitten en jij bent moeder, dan je even zitten bij. Dat mag, heb ik begrepen. Ja, lieve Sjoerd, ik wil met jou samen even een liedje doen. En ik weet dat jij waanzinnig kan aanvullen ook. Het is een nummer van een idool van mij. En het is dan wel onze René Vroger. En dan gaat het weer zo.